leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag heb ik een What I Eat in the Day video. En het is de eerste keer dat ik dat doe. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. En dan gaan we nu beginnen. Vandaag is het dinsdag en ik ben vandaag vrij. Ik heb namelijk vrijdag tentamen. Dus ik heb eigenlijk een beetje een leerdag. En het is nu 9:15. En ik ga nu mijn ontbijt maken. Vandaag ga ik als ontbijt voor Griekse yoghurt met vlokken. En die vlokken maken het niet heel erg gezond. Maar ik eet dit niet elke dag, want ik wissel het eigenlijk een beetje af met crackers in de ochtend. Inmiddels 11 uur en ik ga nog een kopje thee maken. Als lunch ga ik vandaag een tosti maken met kaas. Jongens, oh, dat is echt een raar shot, maar ik ben echt mega slecht in kaas schaven, dus bereid je maar vast voor op een hele slechte timelapse. Dit is mijn tosti en die ga ik nu lekker opeten. Inmiddels zit ik weer aan mijn bureau en ik heb nog een aantal zelfgemaakte pepernoten over. En die ga ik nu nog eventjes lekker opeten. Nou ja, niet allemaal denk ik, maar een aantal. Het is inmiddels 5:50 en het avondeten is klaar, dus ik ga nu avondeten. Helemaal vergeten deze video af te sluiten. Dus bij deze, vond je deze video leuk? Doe dan vooral een duimpje omhoog. En wil je nou vaker zo'n soort video's zien? Laat me dat dan vooral eventjes weten. En vergeet vooral niet te abonneren als je op de hoogte wil blijven van al mijn nieuwste video's. En hopelijk zie ik je dan weer in mijn volgende video. Doei!